Deze week ben ik op paard met de eerste grote reetrijdsprinter van ons land, Jan Ikema. Hij neemt dus mooi naar het haas van zijn jeugd. Wie beziek je een bijzondere snackbar Ik viel die met het fijnste, dat is gewoon het weer. en hebben beat in een wat eerste single. Ja. Hey. Jan, pikstarter. Ik ben onderwijs naar de Treije Bregen in Haas voor een treffen met oud-reedrieder Jan Ikema. Hij won in 1988 Olympisch zilver op de 400 meter. Maar hij wie ook Fries jeugdkampioen vierleppen en mastklimmen. Naast zijn sportieve heertepunt koe hij privé, toch een jarenlange drugsverslaving, ook enorme dieptepunten. Jan is ondertussen al meer dan 20 jaar skiën en is zijn weer een druk bezet hoerschilder. Hey Jan, Hey, goeie. goeie. Hey, we zijn in Haas. Wat is Haas voor die? Haas is daar waar ik geboren ben. En als mensen mijn naam jaren, dan zeggen ze, hey, dat is een hazer. En Haas, ja, het plakwerk, mijn successen viert het. Het plak wat ik goed van me weer. Hey, en Jan, specifiek dit plak van Haas. Wat is dit voor plak? Wist je even nou? Ja, de Treije Bregen natuurlijk. En daar hebben we natuurlijk vroeger Trebol. Dat zijn nou luxe appartementen. Maar bij Trebol, ja, daar ging ik met mijn eerste vriendinnetje naar de bioscoop. Daar ben ik huldigd als Olympische medaillewinnaar. En ja, als er een goede film weer op Snuitenmeer, dan ging ik erheen. Dus dat Trebol, ja, dat voor een soort hazes van mijn leeftijd, dat natuurlijk nog wel namen. Ik denk dat achter deze boord zit maar wel een mooi plakje bij. Er lijkt even niks. We rennen langs de wat eerste single. Het perfecte plak om een angel uit te smieten. Wie meid zijn viskaart leer, doch aas onderheken en gaan weer om naar de jeugd van Jan. Hey Jan, dat was vroeger een sportman. Maar wat wist nou eigenlijk van sportman? Wat wist van persoon? Ja, ik ben een bloedfanatieke sportman die als je ergens goed in weer, dan kon hij daar helemaal in trokken. En dan wordt hij nog beter worden. En daar weet ik alles voor. En ik weet net gelijk de beste. Ik ben eerst noem Saison van Friesland. En elk hier kwam ik een plakje verder, zeg maar. En toen ik hier of 4, 5 weer. Ja, toen zit ik dan bij de top 3. Maar ja, toen ik 6 weer, toen stond ik op eenzame hoogte. Maar dat wie niet alleen nog mijn reetrieden zou, dat wie ik mijn vierlie hebben. Dat wie ik daar kwam ik toevallig mee in aanraking. En ja, dat nog verder, snelle klimmen in die pols, uitspringen. Ik hier wel een bepaalde gekte, mijn snelheid en gekdwan. En net iedereen moest het doen. Want in 88 was natuurlijk in Canada Olympisch zilverhellen, een Olympische plaakhellen. Dan keek ik me vast dat het echt van Nederland en vooral in die wereld echt een held wie is dat net? Wij hielden natuurlijk op die kwarte afstand hielden we nog net een soort presteerd. Wij zijn, en dat ben we eigenlijk nog wel een beetje, we zijn een allround land. Met Art Schenk, Kees Verkerk, Hein Vergeer. En we hielden eigenlijk nog nooit een wereldkampioen sprint gehad. En ik ben daar wel vlakbij geweest. En toen ik in 88 tweede werd op die 400 meter, ja, dat is natuurlijk ongekend. Dat hier net niet rekening mee houden. Ja, als het nou waarom just, ja, dan is het daar wel een beetje begonnen. Want we doen nou, ben nou grote speler. We doen nou gewoon mooi. Volgens mij is het Jan. Ja. Tje. Hey. Jan, pikstarter. Ja. Weet je wat dit is, Jan? Ik toch naar voren. Nee, dit is een koolblij. En dat is wel mooi. Die koolblij die had een onderstandig bekje. Dat kun je eerst zien. Oh ja, dat Bekje zit naar de zit grond daar. Ja, die zit naar de grond. Ja, heel goed. En die fret echt op jermkus. En in dit geval nou de meid zijn echt van de boeien maar. Een koolblij. Typische boeienvis. Nou, dat gaat hij, Jan. Ploep. Wat is dat? Oh, I woke up one morning in the middle of a dream. Dream you said goodbye. Ain't been just like... We rieden naar het eerste park, de week waar het Jan Grutbracht waan. Een belangrijk plak van Jan wie snackbar het Praathuis, die 50 jaar later nog bestaat. Jan, van alle plakken van het mooie Haas ben ik heel benieuwd waar het me nou gebracht had. Ja, dit is denk ik de oudste boetenweek van Haas, het Oosterpark. We wennen daar op de 93, Hugo de Grootstraat. Ja, daar heb ik altijd naar wennen. Hier zit ik op squallen. Hier is speelveldjes, lantaarnpalenwerk inklom. Ja, hier is het een beetje gebeurd.
En ja, hier is het praathuis. Als mijn broer dan voor kwam van de Guttevaart, dan gingen we hier vaak in te snacken. And my baby said, I don't know. I don't know. Oh, goeie. Hey, Bouke. Ah ja, dat is lang geleden dat ik die zie. Hè. Ik lust wel een broodje kroket Een broodje kroket. en een patatje oorlog met wat uitjes. Dat klinkt goed. Ook wat lekker zo'n 80, Jan. Kijk eens aan. Heerlijk. Dit ligt het eruit. Oh, dankjewel. Dank u wel. Dank u wel. Jan zei dus, ik krijg boeten al. Hè. Hier ben ik opgegroeid. We zitten hier aan de patatje en we zien die ordelijk hoest. Wat wist je van jong? Ja, een druk ben. ADHD en altijd mee bezig. En op school kon ik net geweldig mooi komen. Omdat ik hele letterstroken in. Eigenlijk ben ik dyslectisch en ADHD. En ja, maar dat hier toen nog in je namen. Ik heb altijd mijn best dient. Maar ik wie het actiefst is maar. En ik viel die met het fijnste als de school uit weer. Dat we die hier dan botten, lantaarnpaal omklimmen, voetballen, slootjes springen. Dat is wel mooi dat het zei. Ik zie dat ook, die op de ziekje. En kwam ik dit zien. Mastklimmen in Akkeren. In het Friese Akkeren is een paal van 7 meter in de grond gezet. Met het oog op de Is je provinciale dit nog heugen? kampioenschappen. Ja, ja. 1978. Eerst gingen aan een Ik wie toen 14 of 15 jaar. die bij de eerste En ik deed toen voor het eerst mee met masklim, Fries kampioenschap. Ik wie al 4 liepen. Dit beste, man. Bij de Ja. junioren werd dezelfde Jan Ikema van zo straks, die 2 maal aan de top kwam in de totaaltijd van 11/18 seconden. Nog geen 6 seconden gemiddeld. Een prestatie die hem in Friesland mogelijk zal helpen bij zijn klimtocht op de maatschappelijke landen. Mag dan hebben. Ja, al heel lang net zo'n dat filmpje. Geweldig. Dit is een mooi skapeleen. Ja, ik ben toen 14 of zo. En als dan bij waarom denk je, hè, hoe denk je dan bij waarom on dat jonkje? Gewoon niet liet zien. Ja, dat fanatisme. Hoe ik vroeger met mijn mem om dubbeltjes kaart spelen en winnen woe. Dat is wel altijd dat hek me altijd mooi draagt. Dat in de sport. Een letter om bij waarom te komen. Om dingen, bijvoorbeeld snel die diploma te halen. Helemaal focussen erop. Ja, dat jonkje, dat leeft nog steeds voort in meisjes. Maar. Jan zijn rederietcarrière wie van kwatte adem. Op zijn 26e stap in hij rederieden om maken laten winnen. Wat een succesvolle carrière leek het te winnen, maar een zwarte periode met een jarenlange verslaving aan drugs. Het moment van schaatspak naar maatpak, zo zie ik het wel zien in lezingen, dat ging eigenlijk direct even te hut. Ik wilde gauw makelaar, ik kon heel gauw meer en geld verdienen. Maar ja, ik vind het echt een heel soort ding. Als je natuurlijk tot let onder pimpel bist en met de noors vol kook, ja, dan is het ding 14. Dan moest je, als dan de orenduis te let bij een notaris bist, ja, dan valt dat op. Als er de verkeerde foto's op de taxatierapporten zitten, dat valt op. Dat is gruwelijk misgaan. Waar moet ik dan denken? Wat broekt het? Hoe ging dat? Ja, ik begon met cocaïne en toen werd het amfetamine en eigenlijk altijd een ding om je stemming te bepalen. Als je iets hebt om die stemming te bepalen, nou dan jou die op een briefje, als er dan langer nog met drog is, dan bepaalt het die stemming niet meer, want dan moest meer gebroken. Nou, op een gegeven moment dan moest afvallen gebroken, dan kan je niet meer betalen of dan ben je de hele dag bezig. Ik broekte op een gegeven moment alleen nog maar om net ziek te worden. Want dat is verslaving, dat is het eindtraject. Dat ik net hier koppijn kreeg, dat ik net zagrijnig wie, dat ik onder de meesten kon. En dus ik heb hier een broekt, weet ik vol, honderden euro's in de week om net ziek te worden. Want hoe zeg je niet leven toen uit? Het werk weer voort, het bedrijf wie eigenlijk... Nou ja, op een gegeven moment dan doe je niks meer. En dan heeft je nog een paar meisjes om die heen. Waar ze wat contact mee heeft. Maar een heel soort mensen die bloeien dan voort. Maar dan komt er echt een heel binnen, maar dan maakt wel wat. Ja, dan begin je op een gegeven moment de tering naar de nering te zetten. Dan begin je op een gegeven moment staal te verzamelen. Dan begin je met grof vuil langs. En dan begin je schulden te maken. En wat wie het kantelpunt? Wanneer zei je dus van Blinder, dit maakt oors? Toen mijn zoon dat ik een beetje begon te ervaren, ja, wist hij dat er nooit mezelf wilde worden zijn, maar ik had net het idee dat hij trots op zijn huid weer. En wist, huiden wil altijd een trots voor de band wezen.
Dat is de voor zijn best en dat ze mijn vader heeft en zo. Maar dat wie vieren van. Dat wie ik wel een emotionele en sterke stok achter de door. Dat ik terug. Want ik ben wel een man van, ik wil net graag verliezen. Helemaal net. Ik stond natuurlijk al jaren, 14 jaar lang in het verlies. Dus om eruit te komen, ja, ik mag wel zeggen, dat had ik wel 14 jaar door. Maar nu is het de Sabi. Hoe is het leven nou? Ja, het leven is fantastisch. Ik kan er echt van alles genieten. Ik neem mijn plezier een dag vrij om hier om uit te werken. Zo ijdel ben ik dan ook wel weg. Om even cent te litten van ja, Ikema, je bent 60. Maar hij het domme dingen deelt, maar hij er weer. Ja, ik heb de koppen beter bij dan ooit tevoren. Circa beetje, Jan? Ja, hier ging het erin, jongen. Hier ging het erin, jongen. Even zien wat er naar het koerke omheen komt. Het is een koolblaadje. Mooi koolblij. Zie Jan, een mooie koolblij. Grut eeg, hè, in verhouding. Ja. Het is warm, ik laat hem gauw weer zwemmen. Ja. Ik ga er weg. Nou, dat is weer een mooie dag, Jan. Het nodigt zeker uit om nog eens een keer te beginnen te vissen. Nou, dan nemen we dan de redens mee. Dan geven we dan hier een visje. Na je weekend in Biet, Nienke de Jong. Zien hem dus mooi, naar Harkwaai en Geer. Goeie!